Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het OM niets tegen Nuttall heeft. Tenminste, dat zegt een van zijn advocaten. Het Openbaar Ministerie op Curaçao gebruikt niets anders dan roddels om een crimineel imago van Nuttall te creëren. Daarmee wordt duidelijk geprobeerd om hem te koppelen aan een vermeende criminele organisatie, zodat er een basis kan worden gelegd om hem te berechten. Maar daarvoor is geen bewijs. Dat zegt advocaatmeester Laura Versluis vandaag in de Extra. Ze bracht het gisteren naar voren bij aanvang van de 2 dagen durende verdediging van Irvin Nuttall Wawu. Zoals bekend is vorige week de marathonzitting begonnen. Het OM eist levenslang tegen hem en verdenkt hem onder meer van verschillende moordaanslagen, het plegen van verschillende moordaanslagen, grootschalige drugshandel, ook de smokkel van wapens, witwassen van geld en dergelijke. Maar volgens zijn advocaat is er alleen maar sprake van roddels en achterklap, wordt vervolgd. Rennox Kalmes voor de rechter. De oud-parlementariër, leider van Trabaupa Corsau, moest zich gisteren voor de rechter melden bij een proforma zitting. En hij zei dat hij daar niks van wist. Hij had het in de krant gelezen en kwam eigenlijk maar kijken wat er precies aan de hand was, zonder advocaat. Het gaat erom dat hij wordt beschuldigd van het feit dat hij tussen maart 2022 en februari 2023 de salarisslippen van 3 medewerkers zou hebben vervalst. Hij zegt van niets te weten, maar de rechter raadt hem aan een advocaat te zoeken, zodat er op 1 september verder met deze zaak kan worden gegaan. De vertegenwoordiging gaat verhuizen. Dat is gisteren bekendgemaakt. De vertegenwoordiging van Nederland in Curaçao zit, zoals u weet, in Scharlo in een prachtig pand, maar gaat verhuizen. De balie van de vertegenwoordiging is met ingang van aanstaande donderdag dan ook elders gevestigd, namelijk op de Hoogstraat 2022. Dat is het gebouw van de Triangle in Otrabanda. De vertegenwoordiging verhuist over enkele maanden naar een nieuwe locatie en is momenteel druk bezig met de voorbereidingen om het gebouw geschikt te maken voor de organisatie. Dat is bekendgemaakt. Mensen die naar de balie gaan, die kunnen daar een DigiD-activeringscode ophalen of een stempel voor een attestatie de Vita of een aanvraag van de Nederlandse elektronisch identiteitsbewijs aanvragen. Voor consulaire zaken is de balie ook per e-mail bereikbaar. Nieuwe staatssecretaris bezoekt volgende maand Curaçao. Eddy van Marem is de nieuwe staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties en Digitalisering. Hij volgt daarmee Zsolt Szabó op. Die was 11 maanden lang staatssecretaris, maar omdat zijn partij PVV brak met de huidige regering, is de hele PVV, zijn alle PVV-bewindslieden opgestapt. Eddy van Marem is van de BBB, de Boerenburgerbeweging, en hij is al staatssecretaris van Herstel Groningen. En nu heeft hij dus ook Koninkrijksrelaties en Digitalisering erbij. Gisteren sprak hij met de pers en hij zegt door te gaan met de onderwerpen goed bestuur en financiën die op orde zijn, net zoals Szabó. En hij zegt dit draagt bij aan perspectief voor de mensen op de eilanden. Mensen staan voor hem centraal, zowel voor zijn portefeuille Herstel Groningen als voor Koninkrijksrelaties. En verder vindt hij voedselzekerheid een heel belangrijk thema waar hij zich voor gaat inzetten. Tussen 10 en 15 augustus bezoekt hij de landen en de eilanden van het Caribisch deel in het Koninkrijk. En na de break hebben wij een deel van het interview of de persconferentie die we met hem hadden als Caribische pers, zodat u een beeld kunt vormen van de nieuwe staatssecretaris. Boete voor belediging politie. Het gebeurde allemaal tijdens carnaval. Op 5 maart raakte een vrouw danig verhit. Zij zegt dat de politie haar bleef duwen, dat haar familie boos werd daardoor. En ze had zichzelf niet meer in de hand, werd uiteindelijk gearresteerd omdat ze de bevelen van de politie niet opvolgde. En op dat moment beledigde ze de agenten. En dat heeft ertoe geleid dat ze gisteren een boete heeft gekregen van 1000 gulden. Die moet ze betalen, die kan ze betalen in 10 dagen of 20 dagen de cel in.
Maar de wijze waarop zij zich onbeschoft ten opzichte van de politie gedroeg, was volgens de rechter reden om haar deze boete te geven. Voorbereidingen op Dag van de Vlag. Het is 2 juli natuurlijk Dag van de Vlag op Curaçao, Dag van de Vlag en van het volkslied. Dat wordt elk jaar groots gevierd. Er was afgelopen weekend in Nederland al een viering hiervoor, maar op Curaçao is het gewoon op 2 juli op het Brionplein. Dat begint om 5 uur 's middags. Dan wordt de vlag gedaald en mooi opgeborgen. Dus de vlag wordt gedaald en opgeborgen. En op de Dag van de Vlag wordt die natuurlijk prachtig weer verrijst. En dat kunnen we allemaal zien. En de achtergrond van Dia di Bandera y Himno is natuurlijk de liefde voor het land en de vlag. Gratis medische testen, dat kunnen mensen aanstaande zaterdag halen bij Suikertuin Mol. Dan zijn studenten van de Caribbean Medical University aanwezig van 11 uur 's ochtends tot 2 uur 's middags met deze CMU Mobile Health Event. Dan kunnen mensen gratis hun bloeddruk en bloedsuikergehalte testen. Die resultaten worden direct besproken en als het nodig is wordt er informatie gegeven over diabetes, hoge bloeddruk en mogelijke hartkwalen. En als het echt niet goed is, dan worden mensen doorverwezen naar een huisarts. Maar de bedoeling is dat mensen gratis na Suikertuin Mol gewoon zich kunnen laten testen. En op die manier door studenten worden geholpen die daarmee weer natuurlijk leren om dit te doen. Dus het is iets wat voor beide kanten positief is, zowel voor de bevolking van Curaçao als de studenten van de CMU. Doe er uw voordeel mee. Wij gaan even naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribbean. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En we beginnen op Saba, want daar was een groot driehoekoverleg. En dat heeft allemaal te maken met veiligheidscoördinatie. En dat was vorige week, kwamen senior functionarissen van justitie en openbare orde bij elkaar op Saba voor een bijeenkomst van wat de grote driehoek heet. En dat is gericht op het verbeteren van de coördinatie en de samenwerking tussen diensten in heel Caribisch Nederland. Er werd gesproken over urgente strategische zaken. Onder meer over de beperkte capaciteit Bonaire, Sint Eustatius en Saba om die toch optimaal te benutten. En belangrijke onderwerpen waren onder meer grensbewaking, handhaving en de unieke uitdagingen die de kleinschaligheid van de 3 eilanden met zich meebrengt. Er was een grote delegatie met onder meer de gezaghebber van Bonaire, van Saba en van Statia die met elkaar spraken. Er was procureur-generaal van Curaçao, Sint Maarten en Bonaire, Sint Eustatius en Saba Guiano Scope was aanwezig. En al die mensen bij elkaar gingen overleggen in wat we de grote driehoek wordt genoemd. Dan gaan we naar het interview met Eddy van Marem, de nieuwe staatssecretaris van Koninkrijksrelaties en Digitalisering. Hij sprak met de pers gisteren en wij hadden de gelegenheid om hem enkele vragen te stellen. Kijk naar de vragen die ik aan hem stel, omdat wij vooral willen weten wie meneer Van Marem natuurlijk is en wat zijn plannen zijn als staatssecretaris. Staatssecretaris, dank u voor deze uitnodiging.
Ja, voor ons natuurlijk een verrassing hè, dat er een nieuwe staatssecretaris kwam. Voor u wellicht ook dat u staatssecretaris van Koninkrijksrelaties werd. Wat wist u van deze portefeuille voordat u deze portefeuille kreeg? Nou, wat ik aangegeven heb, ik heb natuurlijk toen ik hier voor Herstel Groningen kwam, heb ik samen met mijn collega Sabot op dezelfde gang gezeten. We vallen allebei onder Binnenlandse Zaken. En wij hebben onze gezamenlijke stafoverleg. Dus eigenlijk alles wat hij in de afgelopen periode gedaan heeft, heb ik in de zijlijn goed mee kunnen krijgen. En ik word nu door de teams gewoon in de diepte gewoon meegenomen op de dingen die de afgelopen tijd in gang gezet zijn. En ik ben eigenlijk ook gewoon van plan om dat met mijn eigen stijl gewoon voor te zetten. En wat is uw eigen stijl? Ik vind de menselijke benadering vind ik gewoon heel belangrijk. Je moet goed luisteren naar elkaar. Dat betekent niet dat je overal iedereen overal gelijk in geeft, maar in goed gesprek met elkaar zien en dat de menselijke maat is gewoon voor mij ontzettend belangrijk. Zo sta ik in mijn werk en zo sta ik ook naar de mensen in mijn omgeving. Oh, mooi. Maar we kunnen zeg maar ervan uitgaan dat u het beleid van uw voortganger zal voortzetten of een totaal andere richting nemen? Nee, ik ga niet een totaal andere richting nemen. Er zijn gewoon hele belangrijke dingen in gang gezet. Waarbij ook goed bestuur, financieringen en dat soort zaken meer van belang zijn. En er zitten ook een aantal hele mooie projecten met voedselzekerheid. Nou ja, mijn geschiedenis in de landbouw zal daar ook bij helpen om daar ook vleugels aan te geven. Daar ga ik mijn best in afgelopen doen. Mag ik nog één korte vraag stellen? Ja, de laatste. De portefeuilles Herstel Groningen, Digitalisering en Koninkrijksrelaties. Wat is de verdeling? Wordt dat echt 1/3 of heeft u toch meer aandacht voor Herstel Groningen? Nee hoor, alle portefeuilles die ik nu onder mij heb, die zijn gewoon van belang. Je moet gewoon zien, in het eerste gedeelte van je aantreden doe je gewoon heel veel dingen en ga je gewoon je lijn van je beleid zetten. Dat heb ik voor Herstel Groningen ook gedaan, dus er zijn ook een hele hoop zaken die lopen. En dat heeft mijn voorganger ook op dit dossier gedaan en op digitalisering. Ja, daar gaan we gewoon op door. Voor mij is het nu zaak van dat ik mijn aandacht gewoon goed verdeel over alle dossiers. En op hoog tempo ook gewoon bijgepraat wordt op detailniveau. En dat gaan we de komende tijd gewoon doen. En ik ben daar eigenlijk wel van overtuigd, zeker met het team die ik om me heen heb, dat op een hele snelle manier gaat gebeuren. En ik kan ook zeggen, ik heb al de bezoeken al gepland. De 10 augustus ga ik richting de landen. En dan gaan we ook fysiek kennis maken daar. Oké, succes, dank u. Op 10 augustus, tussen 10 augustus en 15 augustus is hij hier. Dan gaan we naar Venezuela, want president Maduro blijft aandringen op een boycott van WhatsApp. De Venezolaanse president Nicolás Maduro heeft gisteren opnieuw opgeroepen tot een boycott van WhatsApp, waarbij hij het populaire platform beschuldigt van spionage. Tegelijkertijd gaf hij aan dat zijn regering werkt aan een alternatief berichtend platform. Op 5 augustus vorig jaar, na protesten waarbij 28 doden vielen en meer dan 2000 gewonden, verwijderde Maduro WhatsApp van zijn telefoon en riep hij zijn aanhangers op om over te stappen naar Telegram en de Chinese app WeChat. Hij legde gisteren uit dat WhatsApp volgens hem niets meer is dan een spionagesysteem waar mensen hun tijd niet aan moeten besteden. De app is in Venezuela niet verboden of geblokkeerd, maar hij raadde mensen wel aan het niet te gebruiken, want ze bespioneren je en weten alles over je leven. En op die manier zegt hij dat hij Telegram gebruikt, niet voor belangrijke zaken, maar want we werken aan een veilig communicatiesysteem dat niet wordt gebruikt om te spioneren, laat staan om te doden, maar juist om te communiceren. Wordt vervolgd en ik ben er met de dag van de vlag niet, dan is er even geen Extra Journaal. Daarna zijn we weer terug en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.